In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, één God. Amen. De heilige van vandaag is Johannes de Doper. Zacharias en Elisabeth konden in het begin geen kinderen krijgen, totdat de engel bij Zacharias verscheen en zei: Elisabeth zal een kind krijgen en jullie moeten hem Johannes gaan noemen. Zacharias die gelooft niet dat hij een kind zou krijgen en kon tot de geboorte van Johannes niet praten. Maria, de moeder van de Heere Jezus Christus, die bezocht Elisabeth wel eens om te kijken hoe het met haar gaat. Elke keer wanneer Maria Elisabeth bezocht, boog Johannes de Doper in de buik van zijn moeder naar Jezus Christus die in de buik van zijn moeder zat. Johannes is 6 maanden ouder dan Jezus Christus. Johannes de Doper die woonde in de woestijn. Zijn kleding bestond uit de haren van een kameel met een leren riem. Hij at wat de woestijn hem aanbood, zoals sprinkhanen met honing. Johannes de Doper doopte mensen in de Jordaan en verkondigde zo de verlossing van de mensen. Johannes die had ook een boodschap aan de mensen. Matteüs hoofdstuk 3 vers 2 en zei: Bekeer u, want het koninkrijk der hemelen is nabijgekomen. Zo leerde hij de mensen om terug te keren naar God. Matteüs hoofdstuk 3 vers 6 en zij werden door hem gedoopt in de Jordaan, terwijl zij hun zonden beleden. Dit zei hij tegen de mensen. Matteüs hoofdstuk 3 vers 10. De bijl ligt zelf al aan de wortel van de bomen. Elke boom dan die geen goede vruchten voortbrengt, wordt omgehakt en in het vuur geworpen. Daarom zie je in dit icoon de bijl. De Heere Jezus ging naar de Jordaan om gedoopt te worden door Johannes de Doper. Johannes zei dat hij het niet waard was om hem te laten dopen. Maar Jezus antwoordde, Matteüs hoofdstuk 3 vers 15. Laat het nu gebeuren, want op deze wijze past het ons alle gerechtigheid te vervullen. Toen liet hij het hem toe. Matteüs hoofdstuk 3 vers 16. En nadat Jezus gedoopt was, kwam hij meteen op uit het water en zie de hemelen werd voor hem geopend. En hij zag de geest van God als een duif neerdalen en op zich komen. Vers 17. En zie, een stem uit de hemelen zei, dit is mijn geliefde zoon, in wie ik mijn welbehagen heb. Hiermee werd het sacrament van het doopsel ingesteld. Johannes de Doper werd gevangen genomen door koning Herodes, omdat hij hem aansprak op de fout die hij had gedaan. Hij was namelijk getrouwd met de vrouw van zijn broer. Koning Herodes had een feest georganiseerd waarbij alleen de belangrijke mensen van Galilea aanwezig waren. En zo ook de dochter van zijn broer. Hij beloofde haar dat hij al haar wensen zou gaan vervullen. Het meisje ging naar haar moeder toe en zei, wat zou ik aan hem vragen? De moeder antwoordde, ik wil graag het hoofd van Johannes de Doper. Het meisje ging naar koning Herodes en zei dat ze graag het hoofd van Johannes de Doper op een bord wilde. Toen koning Herodes het hoorde, werd hij bedroefd. Maar hij moest helaas haar wens gaan vervullen. En uiteindelijk kreeg de moeder van het meisje het hoofd van Johannes de Doper op een bord. Zijn herdenkingsdag is op de tweede dag van Toet. Mogen zijn heilige gezegen met ons zijn. Amen. Ik zie jullie bij de volgende aflevering.